Het verblijf van sneeuw heeft een nieuwe zachte bodembedekking gekregen van vlies. Hier zie je hoe sneeuw haar vernieuwde verblijf verkent en kennis maakt met muis, haar nieuwe knuffelvriend. Als we naar sneeuw kijken, hebben we gemengde gevoelens. Haar aanvallen zijn nog niet minder geworden en soms zien we dat ze zich wat meer bezeert. Ze kan ook niet meer uit haar drinkbakje drinken zonder meteen een aanval te krijgen. Toch waren er deze week ook kleine lichtpuntjes, die ik vooral ontdekte door het terugkijken van de beelden. De mooiste beelden laat ik jullie nu zien. Ze krijgt nog steeds haar medicatie en we blijven hopen dat het beter gaat worden voor haar. Voor sneeuw bedachten we een loopplank, zodat ze zicht heeft op pancake en bonjoek tot onze verrassing. Bleek ze het ook heerlijk te vinden om eronder te kruipen. Bij Pancake en Bonjook draait het deze week helemaal om verwennen en ontdekken. Bonjook gedraagt zich weer als een echte gentleman. Hij voert pancake geduldig kleine zaadjes en wormpjes. En terwijl dat gezellige tafereel eindigt, duiken ze samen het volgende avontuur in. Het nieuwe stofpad. Zoals je ziet, werden ze daar helemaal zen van: rustig vroeten en even helemaal ontspannen. Ook na een week blijven Pancake en Bonjoek dol op de plantjes. Een record aantal eieren, zeven in het nest. Zoals altijd zijn ze meteen nieuwsgierig wanneer er iets nieuws in hun verblijf staat. Pancake kan het niet laten. Ze springt direct het nieuwe badje in en onderzoekt alles voorzichtig met haar snaveltje. Deze week heb ik het verblijf opnieuw ingericht. Maandag komt daar een 2 minuten durende short over online. Puur beeld en natuurlijke geluiden, zonder gesproken tekst. Ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. Laat het dan weten in de reacties. Rechts zie je ons kattengras dat één dag later al helemaal kaal gegeten was. Zoals jullie hier kunnen zien, is er na één dag niet veel meer van over. Maar het blijft duidelijk interessant. Geniet even mee. Bedankt voor het kijken naar het weekoverzicht. Abonneer je als je ons kwartelavontuur wilt blijven volgen. Tot volgende week!